Dus if usabi poku leki bijna jam bel sama zomaar, want if je bel dan bijna if amadina verkeersauto kies probleem aan man, amasref ook kies probleem aan auto. Maar if you up you ticket and you pay you money, dat bijna in a spanning small bel you na potie tap silent dat datorari kapir et ka suiti. Ayari disi uyere omen sot sani fu ome artiste sang nasrana artiste mane mai libi in kande wantra kondre. Maar lek fa u gwentik ba in sranang te ayari et tapu na lek fa e wasa shudwatra na so ya bif kwa osof ko du de sandati en omdat de masap sana a prespari pisi fu oso sranang mek demande ja wenen ki young kosher no waru tum si in de spannen want ipudru schuin da ustak de van de ready bafu takang ayu want sang op sa sonde ano wan san sans mamus ko forteri tamara dat abe Yusref mus deja fu kan vallen en je ziet bata pa achtergrond de me die zit om zo tenti sanikba dus bijna if je de ready dan aan je mij wacht je kon geniet samen naar de man. Wat belangrijk sani de ook te fu bespreek tapa de dat die fu denk tapa de dat nou af ding moro top artiesten voelen in Stranang san dwing in Stranang en Duina Dorosé. De straat vandaag praat met de leden die ervoor zullen zorgen dat zondag eigenlijk nou af de moro reed voor 2019. Ik ben even voor een tijdje in Suriname, sowieso om wat dingen te organiseren. Daarnaast ook een beetje clip en video, foto werk. Maar sowieso speciaal ook voor, zoals je hier ziet, welkom Jong Kosje aanstaande zondag 22 december hier in Torarica. Dus misschien promoten dat bakade is op een kenmerk in de clip vie. Ja. Dat is je Melvin Stoffel. Ik denk nou een clip maar na Trasani. Ja, naar Trasani. En Lexa is je nou en welkom Jong Kosje naar 22 aanstaande december. Dus aanstaande zondag. Dus nog een trapressie. Nog een man afgo. Oh, net voor luko ja. En je follow. Ja. Zie je? Duizend. Dus hoe je er maar vrede, if you want play lobby me, you know go tak you love me, maar you know love me. Dus hoe je sla over er maar ook wat vrede, omdat dat dadelijk dat we gewoon de trama. Vrede, sang of gebeurt precies. Nou, loko soma sabi. Dat de Jong Kosje play op ook een explosion. Je sabi toch? Altijd sensatie, altijd een lekkers ding. Je sabi toch? Na poko ook comfortabel play. Dus samen verstaan je zonde aan nog goed. Nou, dat is zomaar. Ik bereik vanaf Teogwe, januari, dat we beginnen preparen serif tak Teodoro Strana Bakana Kano. En dat is maar sabi. Je sabi toch? Dat is maar sabi Jong Kosje sabi. Torarica serif sabi. Je sabi toch? Sa onak podja vorig jaar. En we hara lengo moro fara. Ik fai sabi asana wat tribute. Je sabi toch? Gi Paul Neon, amang sa charon ome yari teach unu. En also de publiek tak apoko de a kwaliteit de ete. Het repertoire voor Jong Kosje zou abina vanaf begin zou Paul bij dit is alla de poko Paul de in een pakket. Dus if once maar kon dat awan jere tak nu wan jere zo aan poko Paul at de ete in een pakket voor Jong Kosje. Dus alla poko Jong Kosje zijn ube gwentiere die kan ko archi de zo'n de ja zo de pakana. Olati Nou, kan welkom. Ik begin vanaf 7 euro. Maar op zijn naam wakap ting Ja. tap de egi fasi maar Oké. 7 euro door de 7 euro oppo. dan, door de oppa. Dat zijn dit aan 3 euro. No? Ja. Ja. Dus dat die bam, strana na bam. We zitten lekker door. Is dat niet? Alaska City. Dus eigenlijk Ja, TVS, Torarica, de Pier, Alasranas man, Sawan Kotika, welkom voor Jong Kosje, plus attribuut voor Paul, de Traben, Alasman, de Tapapamflet, daar. Alasano Wakabo. meer want to sma etak wel over Jong Kosje, maar agis apis fu a denki Paul Neon adis apis dat om een power hoe bereu voor te passen. Ja, wel, hoe je voor, want als aan bij de Kotak, dat zijn bij Psada, emotie bij hey, is aan bij dat. Dan, im leer die binanga man, dus nou, te deze master heeft kodak, dus voor je tak, hey, jongen, Paul, gue maar dit, is aan bij dat, kan je in wat trachten dan, in een band. Dus, Afiri. en afiri, en a publiek toe, met kuta horen. Want door de reacties, dan weet ik dat, no, Jong Kosje is welkom. Dus daarom moet ik ook horen door de lidvrouw bij Gwenti.
ik moest ja zeggen, zo dat ik Jonkosje, eigenlijk Jonkosje en een band. Jonkosje is een begrip. Begrijpt u? Dus ik moest zeggen dat ik, om een heer, pistenkbaar Jonkosje, ik wil naar Torarica. Het was voor ons eigenlijk aan de beding denkbaar in het verleden dat we maar klein jaar zo in Torarica. Zo, wel vandaag aan de dag, zijn 22 december, vanaf 7 uur te Bam. Dan een biggie welkom voor Jonkosje. Dan een tribute to Paul. Tribute to Paul Neon. Alasma sa Paul Neon. Dus bij deze week aan Alasma. Big de kom lukken in de camera. Je nodigt iedereen uit, groot en klein en groot, voor 22 december naar de pier vanaf 7 uur te Bam. Jonkosje Ojiwan, fully loaded, high grade show. Dus Sammy moest verstaan, de artiesten zijn vertegenwoordigd Jong Kosje, naar de artiesten dat die op bar trouwen San Paul Neon Libabaka. Zo, Of een tak asan dat het want we horen een soort geheim. begrijp je? Dus eigenlijk minimaal tak niks over aan. Dus eigenlijk, tedes maar kon apprecie dat deze ref Oshi sang de band op Gide in petto. We hebben niet veel daarover te zeggen, dus iedereen is gewoon welkom vanaf 7 uur. Komende zondag, 22 december, ja zo naar de pier, we want je alles maar dat. Friedel, je zit hier schrijf komen, Oesapaki, dit wordt ook een begrip dat bijna een bevestiging komt met bepaalde locatie. Dus if je bent elkaar toe, original beertjes en snap altijd baka Jong Kosje. Sumai wokari. Moeilijk. Omdat, ik krijg tegen je. De eerste jaar is aan bij Kong, is dat toch? Dan is je desmaf niet, is dat toch? Desmaf broko pondo, is dat toch? Maar de laatste jaar is ja, maar alasi, is dat toch? Alasi pemi go, mistak. Desma ready Jong Kosje, dus mi no ma tegen tak ai abirti dat nos abirti alas ma insrana lop Jong Kosje, is dat toch? Alas ma me verwacht ja. 100%. Luko u deja so uno want tak over baka op staat 22, maar wel u jere taki ano no wegwe u de eventjes het o nyambe daki o nyala de soort sanata. Alasan we do. We opayari ja, we tapayari ja. Isa fasa nego toch? Dus Jong Kosje we tapayari plus we open ja. Alasan we do. Reden genoeg dat ik moest de jaso meer een waf de moro mooi poku voor mij na Atadam Fuka en if me schreef op mijn favoriet, dat je schreef op je favoriet ook toe. Melvin Stoffel kunt u ook verwachten de komende tijd op de STVS, omdat hij gaat praten over een aantal projecten die hij zal uitvoeren in Sweeties Rana Kondre. Maar nu wordt de nadruk gelegd op 22 december aanstaande en dat betekent dat if you know be ab one kerstdiner te candidate trama orga de kerstdiner de no carry you no fi no one fasi you eor you kerstdiner tap you fasi en ik denk dat je naar een Jong Kosje, je blijft altijd jong. Blijf nog steeds kijken naar de STVS, het is de straat. De straat.